We gaan in een bootje zitten. Windkracht 8. Ah, het is niet koud. Nee, het is niet koud. Een meerkoets. Ik weet niet of dat hij op het nest zit of dat hij aan het schuilen is. Oh, het zijn er 3. Kijk. Ah ja. We varen nu ergens hier. En dan zetten we er ook bij dat hij op het nest zit. En wat schrijf je dan op? M? MK. Nou, we worden gevolgd door de koeien. Ja. Maar het gaat hier heel goed met de vogels. Ja, wat we ook kunnen zien met andere jaren, dat het echt heel erg toeneemt. Het aantal rietvogels, dus kleine karakiet, rietgorsen, bosrietzangers, rietzangers, die nemen echt in grote mate toe. We zien niet zoveel vanaf het water, maar Roel die heeft meer geluk. Hij ziet een reiger, een kokmeel, kemphanen en kievieten. Er zit hier ook een haas en die houdt zich goed verscholen. Tegen de wind in zit hij met zijn kont. Eigenlijk hetzelfde wat ik met mijn paraplu doe, alleen mijn paraplu die is al gebroken. En gelukkig heeft hij een stevige kont die de rest van zijn lichaam een beetje bedekt. De reiger heeft een woelrat te pakken. Hier een blauwe reiger in de verte weg vliegen. Dat zal ik zo even intekenen. Dit slaat echt op jou, hè? Follow your heart. Ja. Dit is wat je het liefste doet. Ja, dit is wat ik het liefste doe. En ook als we hier met windkracht 8 zitten? Ja, dan nog steeds. Nat tot op je onderbroek? Jawel. Dan nog steeds? Ja, dan nog steeds.